iedereen, en nou maar stop opletten, iedereen over de hele wereld kan van een cookie kakmuisje. Maar nou heb ik het geluk dat ik van kak een koekiemuisje ken. Nou, dat is nu daar. Ik heb altijd een idee gehad dat ik geen kameraden hier. Want ik was me altijd met wat oors bezig. Als die jongens te keersen, of voetballen, of sletje springen. Ik wie mij, ik hier dus, want je kennis is macht. Karakter is meer. En fantasie uit de moederschoot, dat is een intelligentie. Daar kan geen titulatuur tegenaan. Doe maar weer. Ja, en dat wie daar ik zat. En dan heeft hij dus, die andere jongens doen hun best. En Ruimer, mag ik net zeggen. Maar ik voelde mij de domste. Heel gelukkig. Want als je de domste voelt, dan komt er een strijd uit om dus de goochamste te wezen. En dat het mijn leven lang is dat idee dus altijd bij me geweest. Ik koer dus 3 dagen op 1 dag maatje. Als ik bij een baas wie, dat die ik toen maar normaal. En begon maas dus wie 5 van mezelf, die ik dubbel hut mijn werk. Dat dus wie 8, nou wanneer had ik maar op een wat motor naar het werk ging. Jongens kwam ik thuis. Ik tieneke eten sieren leerd. Het moet zo warm zijn dat ik gelijk omval. Dus ik kon het eten. En dan is dat een uur 4, wie 6. Maar dan kon ik dus weg 4 uur haast maatje. Maar dat is dan net vol te houden? Ja, wees wel, waarom niet? Er is niks moois. Maar luister, als die sportmannen juist. Nou, die houden dat er vol. Nou, en dat wie mijn sport. Ik draai even een handje en dan missen we kleren, maar juist in 18 uur op nooit een beurliging of 20. Ja, ik heb dus heel waarschijnlijk HDHHHHIO aan. Ja? Want ik heb nergens last van. En zijn auto, doet hij het ik? Enorm. Dan heb ik wel een blokje om, maar net. Nou, dat doen we. En met de camera's erbij, dan pak die maar. En dan pakken wij deze wel. Nou, beter kennen het wel. Ik pak die? Ja. En dat hindert me niks. Als trapensteek op een verkeerde pedaal, dan juist vanzelf wat er gebeurt. Ja, maar wat is zo'n ding waardig? Ja, wat kan mij u schelen? Stroffel je net. Het is al hier anders met mij. Ik heb dus 1 ding, doet ik mijn vrouw kennenleerde. Want ik ben ze door achterom vlaan, zie ik ze voorbij gaan, zie ik bij kennissen in huis. En daar vriest mij een pronte frammes langs. En ik brulde, we zitten nog een koffie daar in een huis, dat ik brulde daar gaat mijn vrouw. Ik op een wat motor, haar achterom, en heb ze vregen dat zij mijn vrouw worden wil. En het is mijn vrouw worden. Toen is ik haar mooi kapot gekroken net. Nee. Oh. Nou, hij mag je nog hollen. Nee, net denken om, nou krijg je de Hij peur. mag je nog hollen. Oh, dat is natuurlijk. Dus Jan laat hem zo nou een beetje bijsturen? Ja, weet je. Ja. Slaagt dat wat? Altijd. Ja? Ja, ja. Hij luistert altijd. En zit er wel eens een minuut stil? Nooit. Nee? Nee, dat kende niet. Want dan is je ziek. De
Hoene hemels in poort stiet hier. Ja, hè. Dit wie us, echt, die had u een heel soort traditie houden. Een beest, kan je je dat voorstellen? Mooi. Maar toen ik lag in het ziekenhuis, nou, hij moest maar in het ziekenhuis staan. Geen gebliksem. Ik leer hem in een koffer, en die koffer staat daar wel. Wat wasjes in het koffertje, en wat uit het koffertje kreeg er een wasje. In het koffertje, uit het koffertje, kreeg er wel. Op het laatst dacht hij, dit is een mooi te worden, dus hij springt zelf in dat koffertje dicht. En dan heb ik maar hem kuieren, boeten door, hier aan mijn tafel. Ik zei, sst, Mickey, niks zei ze, hè. Nou, die deed ik net, want hij kan verstaan. En toen ik naar het ziekenhuis daar. In het koffertje. Mooi. En ik zei er maar bij, nou, door weer tranen vanzelf. Maar die verplegenden, kerst begrepen, die zegt dat, en die flirt naar die oren, die zei, een hoenopbeoordeling, een hoenopbeoordeling. Nou, dat weet dan net, maar ik ga er aan recht mee houden, want ik ga een doos met gebak genomen. Ik dacht, duivel, ik maak daar net dus ruzie mee. Dus, hoenop. Nou, ik zei, kijk wat van je. Je hebt hem een doos gebak. Dus er waren ik net meer lelijk op mij dat ik een hoen in het ziekenhuis zie. Maar dit is uw hoentje, ja. Ik heb het hoentje beloofd dat ik hem dus aan het dood dus bij hem ben. En daar ben we nu aan de gang, juist dat wel. Als er nou ophoort van ziekhelling. Nou, dan ben we allebei toch gelukkig. Al jet het nas aan nu. Ja. Wat nooit. Goedemiddag. Goedemiddag. Wat ben je helemaal aan? Dat noemen wij stalen rossen, zeg maar. Aha. En dat verklaart alles, hè? Dat hoort in elkaar. Ja. Wij hebben genoten van het mooie Friesland. Oh. En dat doen wij per fiets. Dus, en dan moet je toch een beetje vervoeren, anders is het een beetje te ver naar de Betuwe. De Betuwe? Naar Tiel. Ja, precies. Ja. Oké. Maar en dan komen jullie en dan zijn jullie hier een dagje of hoe werkt dat? Nee, maandag zijn we gekomen. We hebben in Anjem gezeten. Oké. En we hebben daar ook gefietst. En dit is nu onze laatste dag, dus we gaan weer een beetje op weg naar huis. We gaan zo meteen nog naar het stoomgemaal kijken. En we hebben hier nu het rondje gefietst rond Jouren. En als ze op de achterbank vervelend zijn, dan kan er ook even een... Ze solliciteren er soms wel naar. Heb je wel goed gezien, ja. We hebben eigenlijk best wel veel van Friesland gezien in die paar dagen. Nou, wat Heel actief geweest. keurig van jullie. Dus wij zijn wel promotors, zeg maar. Ja, het was onze eerste vakantie in Friesland, maar voor de herhaling vatbaar. Oké. En konden jullie een beetje opschieten met Friesen? Nee, dat niet. Nee. Nee. Maar dat is een open deur, hè? Ja, dat is Dat moet je niet vragen. Nee, gastvrije mensen. Oké. Ja, heel gastvrij, behulpzaam. Ja. We hebben het ontzettend naar de zin gehad. Nee, je zit er niet goed. Oh, Hij moet nog een keer. pas op je vingers, hè? Even wachten. Ja.